Oké. We hebben uren doorgereden. We zijn echt in de middle of helemaal nergens. We hebben bijna helemaal van de oostkust naar de westkust gereden weer terug. Oeh, 4 uur erop zitten. We gaan even die laatste stukken maken. Laatste stuk rijden en zo meteen slapen. Er staan hier 1 miljard sterren aan de lucht. Die kan ik je jammer genoeg niet laten zien. Nou, ben benieuwd hoe het morgen is. We hebben de hele avond doorgereden, gereden. En eindelijk hebben we waar we voor gaan. Ja, de bloemen, de planten, de flora, de fauna. Ik had het nooit verwacht. Maar we rijden hier doorheen. Het is een van de mooiste dingen die ik ooit gezien heb. Nou, wij zijn dus in Nieuw-Zeeland, voor het geval je het nog niet door had. We zijn net een zandpad ingereden. Het duurt 12 kilometer. Serieuze golven. Oh, hoor je dat? Moet je horen, let op. Dit is zo vet, jongen. Gewoon niet beschrijven waarom ik dit hier allemaal zo fucking vet vind. Er zit iets buitenaards gewoon in. Er zit gewoon iets buitenaards in dit landschap en in wat je hier allemaal ziet. Het is allemaal zo anders. Het is gewoon echt alsof je op een soort van alternatieve planeet Aarde bent. Als je hiervan houdt, dan moet je echt naar Nieuw-Zeeland. Je moet echt naar Nieuw-Zeeland. Waar lopen ze nou weer? Oh, ze lopen weer ergens hoor. Oh. Nou, we hebben dus vannacht bij die Fox Glacier in dat dorp geslapen. Maar we hebben alleen de Franz Josef Glacier gehiked, niet de Fox Glacier. En toen reden we een beetje richting het vliegveld en ik denk, nou, en hier is de Fox Glacier. Dus ja. Oké, Christa heeft een timer gezet. We hebben onszelf 1 kwartier gegeven. En dan lopen we zoveel mogelijk richting dat ding. En dan moeten we weer terug. Want ja, we hebben niet zoveel tijd. We moeten zo naar het vliegveld. Dus we hebben nu even... We hebben een hele korte hike. Bij de Fox Glacier. Nog even de laatste uren genieten van dit absurde land. Ik bedoel, waar mijn hart ligt. Sinds deze week. De glacier is bijna gone. In 2008. Even kijken of je het kan zien. De glacier liep langs deze rode strepen. Helemaal de vallei in. Het is allemaal gone. Dit is de glacier uiteraard. Dit is alles wat er nog van over is. Die hele glacier is dus al helemaal weggetrokken. Of het nou echt door global warming komt, of het door ons komt, door mensen, dat weet ik niet. Het staat nergens, dat wordt nergens echt nadrukkelijk. Dat wordt niet benadrukt of zo, die informatie. Maar dat die glacier bijna vertrokken is, tenminste in ieder geval in die vallei. Nou, dat is toch wel een soort van raar. En zeker omdat hij dus in 2008 echt gewoon in de gehele vallei liep. Maar goed, we moeten nu weer rijden naar het vliegveld van Queenstown. Onderweg zien we nog mooie dingen. Let's go.
zijn de laatste meters van Nieuw-Zeeland. We hebben gedroond, we hebben genoten, foto's gemaakt, fantastisch wegen gereden. Dit was de roadtrip door Nieuw-Zeeland. God damn it! Klaar! We zijn op Queenstown, vliegveld. Nou, ik heb het wel eerder gehad op reis, maar ik vind het wel echt. Ik baal echt heel erg dat ik weer weg ga. Deze plek. Dit is de shizzle. Echt ook okay. En dat uitzicht hier. Wat voor vliegveld heeft nou zo'n uitzicht? Kijk dan. Bergen, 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 bergen. Ongelooflijk. Het mooiste vliegveld wat ik ooit gezien heb. Ik heb het niet met niet veel plekken, maar ik denk dat ik deze plek ga missen. Top, helemaal aan de andere kant van de wereld. Super handig. Ik kom uit een stad en alles wat ik beleef, meemaak of zie, is gemaakt door mensen. Maar wat ik hier zie, is ongereppe natuur. Puur het stukje weg is menselijk. Wat hier heb ik meegemaakt. Dit zit gewoon in mijn hart. Die zuidwestkust van op het Zuidereiland, er zijn twee aardlagen tegen elkaar geschoven. Allerlei ziekelijke begroeiing. Nu snap ik waarom ze op het vliegveld onder je schoenzolen willen kijken of je niet een vliegje of een dingetje meeneemt. Omdat je hier dingen stuk kan maken. Nu begrijp ik het, want wat ze hier hebben is ook gewoon absurd. En dit wil je ook gewoon beschermen. Oh nee!